Hey mensen! Iedereen weet dat je in de klas niet mag eten. Maar toch heb je af en toe gewoon heel erg honger en wil je snel iets naar binnen werken. Dit zijn 10 manieren om stiekem te eten in de klas. Vandaag tekstbehandeling. Opdracht 6. Kees is het hoofdpersonage. Wie heeft dat wel en wie heeft dat niet? Ah, oh, meneer, ik heb mijn pen laten vallen. Mag ik die even oppakken? Ja, oké. Dan gaan we door naar opdracht 7. Die is wat lastiger. Dat is het bijpersonage. En er zijn verschillende bijpersen. Dylan, wat heb je op je gezicht? Dat zal van mijn pen zijn. Ik heb net per ongeluk zo gedaan met mijn pen, dus... Maar het is bruin. Bruin? Oh, maar ik heb een bruine pen, heb ik altijd. Dus bruin. Oh. Oké. Prima. Goed. Dylan, ik heb een ziek idee. Ik heb een snoepapiertje tussen mijn schrift gedaan. Kan je eten? Stiekem. Slim hoor. Maar ik ben veel slimmer. Kijk maar. Ik heb een pizza tussen mijn schrift. Ziet niemand. Ties. Zit jij nou een snoeppapiertje te eten? Nee. Daaruit! Dan wordt hij niet gegeten in de klas. Hup. Sorry, man. Weg. Er zijn er een paar gebroken, maar ja, dan heb je ook wat. Kijk. Niemand die het ziet. Dat neem ik morgen mee naar school. Ja. Dylan, heb jij een pen voor mij? Deze doet het niet meer. Ja. Ja, ik heb hier... Ik heb pennen. Ja, je zit nou in een bakje vol met pennen te graaien. Ja, nee, ik... Ik kan hem er ook wel eentje geven. Nee, ik heb pennen. Ik heb, tuurlijk, ik heb gewoon pennen in dit pennenbakje. Pff, het is gewoon... Goed. Pak hem zo even. Dankjewel. Die doet het ook niet. Goed. Dan gaan we anders doen. Dik ding. Ja. Oh, honger. Meneer Hoefnagels, moet je zien op het schoolplein? Daar staat mevrouw Swinkels in een bikini. Wat? Waar? Echt? Ja, kijk. Waar? Daar. Waar? Daar. Waar? Dylan, wat ben je aan het doen? Niks. Even verder met je werk. Meneer, mag ik even naar de wc? Ik moet heel nodig. Nou, snel dan. Top. En meneer, uw buffet staat geserveerd. Oh, kijk eens. Oh, ziet er weer lekker uit. Oh, dank u. Hey, Marit, ik heb dus op internet gezien dat je snacks kan verstoppen in zo'n lijmstift. Wil jij dat even voor mij gaan doen? Dan kan ik die morgen mee naar school nemen. Super bedankt, dan kan ik gaan gamen. Yo, dankjewel hè. Oh, honger? Wacht eens. Oh, kaas? Ja, inderdaad Dylan. Kaas. Nederlands exportproduct nummer 2, 26%. Kaas. Heel goed. Dikke duim voor jou. Goed opgelet. Ben ik heel blij mee. Hoera voor Dylan. Goed. Ho. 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 Kijk eens. Eet wie? Ja. Gast. Wat is dit? Ja, snoepjes. Lekker man. Ja, goed hè? Ja, goed. Ja, maar let op. Ik kan nog meer. Zit iets achter je oor.
Let op, let op. Ho! Hé, kijk! Een lekkere wrap! Lekker man. Dylan, zit jij nou werkelijk uit je neus te eten? Ja, maar ik bedoel, het is toch niet verboden om uit je neus te eten, of wel dan? Nee, dat niet, maar het is wel heel smerig. Smerig? Ja, er zijn zoveel dingen smerig. Ik vind jouw sigarettengeur gemengd met koffie ook heel smerig. Maar ja, hoor je mij erover zeuren? Nee, toch? Yo, yo, ja. Let op. Dit gaat hij nooit doorhebben. Let op, let op. Dude, dat zijn mijn medicijnen, gast. Medicijnen? Relax, man, relax. Ik heb gewoon wat snoepjes in mijn puntenslijper gedaan. Je puntenslijper die staat daar. Wat? Ik heb een idee. Nou, dames en heren, smakelijk eten. Vanaf nu kun je een lekker rond buikje krijgen in de klas. En uiteraard, uiteraard ben ik weer een soort van Sinterklaas nu, want ik heb weer een cadeautje! Wil jij nou deze nieuwe, spiksplinternieuwe Hey Mensen trui winnen? Dat kan, laat dan in de reactie weten hoe jij stiekem in de klas eet. En wie weet sturen we deze lekkere warme trui wel naar jou op. En de winnaar van de prijs uit de vorige video is geworden... Klik op een duimpje omhoog als je deze video leuk vond. En klik gratis op abonneren om op de hoogte te blijven van de nieuwste video's. Bedankt voor het kijken. Later!